Curaçao wordt niet veel geplant, wordt alles geïmporteerd. En bijna alles, 89% wordt geïmporteerd, alles komt van het buitenland. En hier wordt niet veel geplant. En als de boeken van Nostradamus zegt dat er een wereldoorlog zal uitbreken, een derde wereldoorlog. En de Bijbel zegt in Mattheüs 24 dat er een hongersnood, een grote hongersnood zal uitbreken. En wij in Curaçao die niet wil planten, zal weer veel problemen zijn met die voedsel. En wij moeten veel gaan planten en een magazijn maken om de dingen te zetten in het magazijn. Als de tijd komt, dan hebben wij genoeg voedsel. Wij gebruiken naturale. Alles van naturale. Centrifuge, aloe, een beetje in water en spuiten zo. Men dingen uit de natuur zelf, niet chemical. Geen chemische bestrijdingsmiddelen. Het is niet goed. Biologisch. De biologische landbouw. Ja. En waarom is dat zo belangrijk, Moses? Ja, want chemical, je wordt ziek, je krijgt cancer. Het geeft je cancer. En je wordt ziek, je gaat dood.
zijn Kakatië-Indianen. Het komt uit Afrika. Wij zijn Rasta-Indianen. Uit de Rasta-club. Wij voorouders waren Indianen. Nu herleven wij cultuur niet. De Indianen zullen wel Curaçao beheersen. Want voor de blanken komen hier leven er Indianen. Maar wij zijn allemaal broeders. Zwart, bruin, blank. Wij allemaal komen uit Ham, uit Noord. Jaren, ja, ik lees al 28 jaar hier in Bracapoti. In het begin was ik hier komen wonen en over 4 jaar dat ik hier woonde, heb ik een visioen gekregen. En daarna, toen was ik aan een boom gaan zitten, midden op het terrein en ik had een visioen. Ik praat met God en ik zie dat ben ik geboren bij de moeder thuis. Ik ben in huis geboren, niet in het hospital. Mijn moeder heeft mij gezegd. En toen ik groter was, dat wij in een vreemde wereld zijn. Ik zie dat er zijn arme mensen en ik zie dat er zijn rijke mensen. Ik zie oorlog, ik zie geweld, ik zie scheiding van de mensenrechten. En ik zie een groep beter leven dan anderen en ze helpen de anderen niet. Er zijn ook arme mensen. En ik mediteer onder de boom en ik heb gezegd in mijn spirituele kracht dat ik iets moet gaan doen om een einde te maken aan die ellende. Toen heeft ik gezegd dat ik mijn gezicht bedekken. Zoals trap en Bobo Shanti. Er zijn vele. En wij hier op Bracapoti zijn de Kakatiërs, Arawakan afstammelingen. Wij zijn Indiaanse Rasta. Van Indiaanse afkomst. En wij hier wonen vroeger in Indianen. Het waren onze voorouders de Kakatiërs. En mijn moeder is afkomstig uit Bonaire, uit Noord-Isalia. Daar leven de Indianen, de overresten van de Indianen. Wij hier op Curaçao
Nu zijn wij herleven ons cultuur. Wij nu houden ons cultuur weer bij. Er zijn net als de Maya's van Noord-Amerika zijn er in Noord-Amerika ook over van de Indianen daar. Ze zijn de Hopi-Indianen. Of Hopi-Indianen. En de Hopi-Indianen, net als de Maya's, hebben een profetie nagelaten wat in de laatste tijd zullen gebeuren. Ze hebben ook gezien van in de derde wereldoorlog dat er zal komen. En ze hebben ook gezien van een ster dat zij een blauwe ster noemen die zal komen. De mensen zullen die ster zien. Binnen de ster het is een spaceship, een ruimteschip. En zo hebben de Maya's ook heel veel profetieën over die laatste tijden. En de Hopis-Indianen in Amerika waren aan de grond. Ze waren vroeger, ze leven aan de grond. En toen zijn ze boven gekomen en er waren die 3 zonvloed. En ze zeggen dat er weer een zonvloed zal komen in de laatste dagen. En er was bij een clan van de Hopi-Indianen had twee zonen. Eén was zwart en één was blank. Maar ze waren allemaal Indianen, een zwarte Indiaan en een blanke Indiaan. En op een dag ging de blanke Indiaan weg, maar voor hij weg was gegaan, heeft hij gezegd dat hij zal terugkeren. En als hij zal terugkeren, zullen ze één worden. En toen was hij naar het westen gegaan, naar Europa. En u vindt ook aan Europa van de Kelten, van de Indiaanse cultuur ook dat. En de Hopi-Indianen zeggen dat er vier rassen zijn in de wereld. Ze zeggen dat er een zwarte ras is, een bruine ras is en een gele ras is en een blanke ras. En deze tijd is de tijd dat die blanke Indiaan, die blanke broeders, die weg is gegaan in Europa, is aan het opreizen. Hij zal zijn cultuur van de Hopi-Indianen willen herkennen. En ze zullen bij de zwarte komen weer hun machten herstellen en ze zullen één worden. En de tijd is de tijd dat zal gebeuren. Ik ben een van de zwarte Indianen en in deze tijd komen veel Nederlanders bij mij. Ik denk dat zij afkomstig zijn van die blanke broeders die naar Europa is gegaan. Dat. En ze luisteren goed wat ik spreek. Ze begrijpen dat zij ook bij ons behoren. En zo in deze tijd is de tijd gekomen dat wij samen zullen komen. Maar als we in de supermarkt kijken, dan is er eigenlijk niks meer natuurlijk. Alles is in een blik of in een potje of in een zakje.
Wat vindt u daarvan? Nee, we moeten zelf gaan bouwen. Tuinbouw en landbouw hier op Curaçao importeren. Als de oorlog zal uitbreken, komen die dingen niet hier. De supermarkten zullen leeg blijven. Dus Nee. alleen de Conukero die zou overleven. Ja, overleven. We moeten zeer hard gaan werken. Voor die tijd, ik heb een stichting die een tuinproject en een landbouwproject hier moet brengen. Om te helpen om te verbouwen. Wij moeten veel mais planten voor meel, tarwe en die andere dingen. En er waren slaven die wegvlogen. En een dag was de zon en op morgen opende hij zijn raam. Hij zag kleine zwarte dingen in de lucht. Hij roept de soldaat en zegt, wat zijn dat doen? En de soldaat zegt hem dat zijn slaven wegvlogen. Toen zegt de zon, ga aan de strand en de soldaten zijn aan de strand en zij zien er waren slaven die niet wegvlogen. Oh, en waarom? Die slaven hebben zout gegeten. Er was zout maak je zwaarder. En ze weten, de slaven weten van die wetten. En er was een paar die zout gewoon heeft gegeten, maar toch bij de strand ze kunnen vliegen. Maar de slaven die niet zout hebben gegeten zijn weggevlogen. En ze hebben grote stenen aangezet
voor zij gevlogen zijn. En als ik ga naar bandenbouw, ik weet niet precies wel, maar ik heb in het boeken van Alice Oriana gelezen dat die de stenen nog zien. Grote stenen hebben zij ontdekt. De vlammen zijn, voor zij weg zijn gevlogen, hebben zij grote stenen. En u gaat naar het bandenbouw en je kunt die stenen nog zien. Broeders en zusters, dit zijn de dingen die wij nodig hebben om uit de voet te gaan koken. We hebben 2 kokosnoot nodig en rasp nodig. Je raspt de 2 kokosnoten in een pan of iets. En dan u moet water uit. Je moet water uithalen. En u hebt die geraspte kokos en u heeft een doek nodig. En dan u zet de kokosnut geraspte kokosnut en de doek. En u neemt water, half water in een pan. U zet half water in een pan, maar niet op tafel. En u draait het en er komt melk uit. En de melk, u draait het goed, wel goed. Als alle melk uitgegaan, wordt het water en wit van die kokos. En u zet dat eerst op het vuur, dat je nu ziet. Ja. En we hebben een rijst nodig. En we hebben peppers nodig. We hebben aardappelen nodig. Wij hebben bonen, bruine bonen, welke bonen dat is. En wij hebben, hoe heet deze dingen ook? Perenheen. En berghein nodig. Maar u kunt van alles nemen. U kunt van rooibiet maken. Je hebt ook van groenten en in te eten. In te zetten, maar nu hebben we geen groenten. Want je kunt yuca, yams of bloemen, van alles. Pinda, van alles. Het is een rijke voed. Een veel rijke voed. Goed voor de mens. Voor de spijsvertering. Voor alles. Voor het bloed. Voor alles. En waarom vegetarisch, Rasmus? Wat? Waarom vegetarisch? Als vegetarisch, de Bijbel zegt, je mag niet doden. Maar de mensen zeggen, geloven, dat zij de Bijbel over mensen alleen bedoelen. Niet doden is, je mag die dieren ook niet dood. En vlees eten is onrein. En de Bijbel zegt dat de mensen die onrein blijven, niet in de hemelen zal komen. Niemand die onrein is, zal de hemelen niet binnen gaan. Ik eet geen vlees. Toen ik 16 jaar was, heb ik het gestopt niet. En niet wanneer al heel veel jaren ik niet meer. Het is onrein voor de mens en
Het is, er zijn veel ziekten die vlees, die vet van die hoge cholesterol en heel veel hartziekten, mensen te dik worden, al die dingen. Vlees is niet goed voor de mens. De Bijbel zegt dat alles dat komt van de grond is goed. En de grond is alles. Het heeft kalk, het heeft van alles in de suiker. En pepermunt is suiker. En pepper, hot pepper is zout. Het is zout. Het is alles. Maar aardappelen heb je suiker. En zo zijn er krachten in de mens, paranormale krachten in de mens. Helder zien, helder spreken, telecommunicatie. Zo. En je kan niet alles eten, niet alles drinken. Je kunt vliegen. Je kunt mensen healing, genezen. Je kunt onzichtbaar worden. Je kunt kleiner worden, je kunt groter worden. Dat zijn dingen. En wij noemen die krachten ninja. En je moet je gezicht bedekken. Daarom zijn mijn gezicht bedekt. In tijd dat ik ik ben bezig die krachten te organiseren met de meditatie en niet roken, niet vlees eten, niet zout eten, niet drinken. Ja, zo gaat het. En u noemt meditatie. Hoe mediteert u dan? Behalve dan dat u die voedingsmiddelen niet tot u neemt? Of geen zout en vlees? Ik mediteer met de grote geest. En je kunt ook mediteren met de telepathie. Met die andere geesten in het universum. Het mediteren is een groot ding. En een keer zal ik in de hele wereld rondgaan en jullie zullen mij op het internet volgen. Ja, hij is in Venezuela, hij is in Colombia. Je zult mij, ik zal maken dat jullie, en de laatste stad dat ik binnen zal gaan is Jeruzalem. En er zullen veel dingen gebeuren. Jullie zullen herinneren, als jullie allemaal die mijn foto's hebben gemaakt zullen zeggen. En die foto's zullen veel geld kosten. Bewaar die foto's. Dat iedere dag als ik uitga, ja, maken de mensen heel veel foto's. Ik zeg, u bewaar die foto's. Een dag zullen die foto's heel veel geld kosten. En mijn laatste reis zal in Jeruzalem gaan. Dus ik zal heel de wereld met bedekte zeker zo rond gaan. Zonder niemand kan mij tegenhouden. Je ziet water toch? Hier. Van al die dingen. En als je de reis ingooit, gaat het die reis zal al die water nemen. Alles wat wet is slecht. Wet suiker, alles wat wet is. Witmeel. Van rijst en die dingen. Als wet is slecht.
Ze zijn geraffineerd. Hoe is het goed? Lekker. Hoop je douche mis. Strong. Lekker, goede smaak. Ja, goede smaak. Zonder kruiden. En toch goede smaak, hè? Ja. Dus dat betekent dat die smaak komt dan uit die Van de natuur. ja. Ja, ja. Legalize of cannabis sativa. Ik heb gehoord in 1973 waren er twee olie raffinerijen. En die twee Gulf en een ander. De Engelse en de Amerikanen. En zij gingen naar Kuwait en ze hebben olie gevonden in Kuwait. En voor die tijd was cannabis de economie. Uit cannabis halen zij alles, touwen en alles. Cannabis was een explosieproduct, wat kleren, alles gemaakt, medicijnen, alles was. Maar de Amerikanen en de Gulf Oil en de anderen hebben samen gekomen toen olie was gevonden en ze willen meer geld verdienen, want ze zien dat in olie ze zullen veel meer geld verdienen. En toen zijn ze, de Amerikanen zijn marijuana gaan discrimineren en komen met veel verhaal dat niet wat en zij hebben nu de olie nu die zo meer geld verdienen. Dus zo was marijuana, cannabis gediscrimineerd. En tot nu toe geloven de mensen in die verhalen van 1973 van de Amerikanen en de Engelse mensen, van die oliemaatschappijen. Waarom zou marijuana gelegaliseerd moeten worden? Marijuana moet gelegaliseerd worden, want de tijd is gekomen om de waarheid te zeggen over de koningsplant. Want marijuana is een koningsplant. Maar marijuana, je kunt van alles van maken, uithalen. En marijuana moet gelegaliseerd worden, want het heel ook ziekte. De mensen worden van geheeld, zeggen we. En er moet gelegaliseerd worden. En de mensen nu moeten marijuana, wij hier in Curaçao, willen wij zijn in de Koninkrijk met Nederland. En Nederland, wij zijn samen toch in het Koninkrijk, maar hier wordt marijuana tegengehouden, cannabis tegengehouden. En de mensen worden in de gevangenis gezet. De politie komt hier en neemt alle planten mee en gaat het gewoon verbranden. En nu de mensen hier, de regering, kwest hoeveel geld om de mensen in de gevangenis te zetten. Mensen zetten
kost geld daar voor marijuana. En de mensen gaan in de gevangenis en het kost geld om die mensen daar te houden. En nu is de tijd gekomen om die marijuana te legaliseren, maar hier ook in Curaçao. We willen dezelfde rechten hebben als in Nederland. Hier, de economie hier zal ook groeien. En de mensen zullen belasting betalen voor dat. En het toerisme zal ook groeien. Want als de internationale mensen horen dat hier coffeeshops zullen openen en er zullen veel meer toeristen hier komen. Maar marijuana wordt hier tegengehouden, want ze willen de waarheid achter de boom stellen. Ze praten niet de waarheid. En daarom moeten wij, ik ben van de stichting Universal Negro Improvement Association Afrika Comité Legal Unie. Ik ben jaren bezig hier aan de legalisatie, aan te organiseren, maar de regering, de mensen houden mij onder. Ik ben 20 jaar in het politiek geweest om dat te gaan doen, maar ik ben ook in een andere partij, ik had vroeger ook een partij. Ik krijg geen pers, ik mag niet, ze interesseren mij nooit. Niemand kan, ze houden mij onder. Want ze weten dat ik veel weet van de waarheid hier. En ik krijg geen interviews van. En daarom 20 jaar al, ik krijg geen interview. Soms in het krant, maar een beetje maar als dat gegeven wordt, over 2 jaar of meer komen in weer en schrijf iets opnieuw. En daarom zeg ik de mensen, wij moeten ons organiseren hier voor de legalisatie. Wij moeten een handtekening krijgen van de mensen hier om te legaliseren. Met die handtekeningen zullen wij naar het parlement, de minister van Volksgezondheid gaan. Om te vragen voor dat wij in het parlement met hen zullen spreken voor de legalisatie van cannabis. Want hier moeten ook coffeeshops komen en growshops en andere dingen. Hier komen, wij moeten hier bezig zijn net als Nederland. En niemand kan ons tegenhouden. Ja, Hier in Curaçao, alles is mogelijk. Voor God en in Curaçao is alles mogelijk. ik zou gelijk graag ook een vergelijking willen maken met Jamaica. Hè? Jamaica zijn mensen tientallen jaren lang heel zwaar vervolgd. Met name de Rasta mensen vanwege het gebruik van marijuana. Mensen werden in de gevangenis gegooid, door de politie in elkaar geslagen. Hun spullen werden afgepakt, die velden werden in brand gestoken. En nu heeft Jamaica het gelegaliseerd. En Jamaica, zelfs de Jamaicaanse staat met hulp van Amerikanen, verdienen nu heel veel geld aan de teelt van marijuana. Dus eigenlijk degenen die altijd hebben gevochten voor de marijuana en daar het meeste onder hebben geleden, zeg maar, die hebben gelijk gehad. Is het niet tijd dat Curaçao ook gaat kijken naar het grote broereiland Jamaica? Ja, cannabis, marijuana werd in 2015 en 2 jaar geleden gelegaliseerd. En Peter Tosh zei to legalize it. En 40 jaar na die song van Peter Tosh, eindelijk is het gelegaliseerd in marijuana voor commerciële, medicinale, net een beetje lijkt op
in Nederland. Maar hier worden wij gediscrimineerd, ondergehouden. Maar als wij samenkomen en vragen organiseren, dan kunnen ze ons niet stoppen. En wij moeten nu is de tijd. De tijd is rijp nou om samen te komen. Wij moeten samenwerken. Zie je niet dat wij Curaçao's zijn of Nederlanders zijn. Of nee, zie je niet. Wij moeten samenkomen en we zullen het halen. En daar in Pieter May, altijd als ik rijd, ik heb mijn legalisatie marijuana talleer bij mijn broer. En de Nederlanders zeggen mij altijd om het te doen. Ze zeggen, je bent goed bezig. En als ik thuis kom, zeg ik altijd, de dag zal wel komen om dat te legaliseren. Weet u hoe ze produceren? Ik weet wel dat... Er is een mannelijk en er is een vrouwelijk. Oké. En achter heeft die blender iets dat lijkt op een tenen. Oh ja? En achter, ik heb ze zo gezien en ze komen bij de vrouw en steekt die tenen en ze blijven bij elkaar. Gisteren heb ik gezien en hij heeft uitgetrokken om te zien wat gebeurt. En dat heb ik begrepen wat aan de hand is. Aha. Maar marijuana is voor de Rasta heel belangrijk omdat het een heilige plant is. Het is een plant dat uit het universum is gekomen. Uit het universum, uit Syrië. De eerste toeristen hebben die plant hier meegebracht. Hier. En voor Rasta is het een heilige plant, want hij geneest hun ziekte. En ze kunnen groenten van halen, thee en van alles. Kunt u van maken. En olie. Het is een belangrijke heilige plant voor de Rasta. Voor de mens. En daarom vindt de Rastafari marijuana belangrijk. Want het is een heilige plant. Als het straks gelegaliseerd zou worden, denkt u dat de mensen dan hun excuses moeten gaan aanbieden aan de Rasta mensen en de andere mensen die zoveel hebben geleden onder de mishandeling van een plant, een heilige plant, een nuttige plant, een prachtige plant met 25.000 toepassingen? Wat denkt u daarvan? Nee. God, de grote geest, weet wat hij doet. Iedere strijd zal met vervolging beginnen. Maar u moet de strijd binnengaan en niet als u zal het lukken. En de mensen zullen begrijpen, je begrijpen, maar u moet niet gaan zeggen de mensen moeten gerespecteerd of ze moeten klagen of iets zeggen. U moet in de strijd blijven en alles kan gebeuren. God weet wat hij doet. De mensen zullen het zelf begrijpen. Maar als u gaat zeggen, ja, jij heeft niet
Nee. De Bijbel zegt zo, love your enemy. Praise for your enemy. Dus u heeft geen wrokgevoelens Nee, ten nee, opzichte nee. van deze mensen? Ze weten het eigenlijk niet. Ze weten niet beter of... Nee, ze weten niet beter. Niet excuus. We hebben geen excuus nodig. Het is zo gebeurd. En iedere strijd krijgt mensen die komen te zeggen dat is niet goed. Ja, iedere strijd wordt zo. Dit zijn papaya's. Ze zijn klein nog. Dus ze moeten nog in de grond gezet worden. En dit zijn komkommer. We zeggen hier komkommertje, kleine komkommer. En dit is pimentón. We zeggen pimentón. En dit zijn ook papaya's, ze zijn klein en dat is salade. Deze opnieuw te planten. Ze moeten in de grond. Ja. Wij in Curaçao praten altijd over independentie, dat Nederland ons independentie moet geven. Maar wij hier moeten op tafel gaan zien wat Nederland ons moet geven. Op tafel is dat wij terug moeten gaan naar Afrika. Dat is ons enige independent. Want in 1834 heeft koningin Victoria, de eerste van Engeland, de emancipatieverdrag getekend van de slaven. Nee. En de slavernij was nu economisch geworden. De mensen worden nu betaald, maar ze zijn slaven. Als ik heb in Nederland gesproken met de Nederlands en hij zegt mij dat wij zijn geen slaven en hij is ook geen slaaf. Wie een paspoort heeft en een ID heeft, is slaaf. Is een nummer, want vroeger hebben zij met de ijzeren de mensen van gezet. Gebrandmerkt. Gebrandmerkt, zeggen we. En nu, iedereen heeft een ID. En voor de ID heeft 13 nummers. En voor de eerste nummer die uw ID heeft, is geschreven 666. Maar ze schrijven het niet op die ID. Maar voor staat 666. Want het is 13, u krijgt alleen een nummer van 10. En 666 betekent dat wij slaven zijn. Wij zijn hier slaven. En Nederland moet ons repatriëren to Afrika. Dat wij naar Afrika moeten gaan. Niet independent. Independent is slavernij. Met die eliminatie, met die Nation Unie, met die ding. U bent slaaf. U kan niet alles doen. En in 1834 is koningin Victoria het verdrag getekend van emancipatie van de slavernij. En koningin Victoria heeft 20 miljoen pond zilverstellen achtergelaten. In deze tijd is het meer geworden.
Ik weet niet hoe. En tot in deze tijd om ons vrij te laten. Om ons terug te gaan naar Afrika. Maar Nederland vertelt niet. Nederland vertelt over independent dat hij altijd tekstpas kan sturen. Zulke dingen. Vertel niet de waarheid. Nederland moet ons geen independentie. Nederland moet de emancipatieverdrag, de emancipatieverdrag is apart. Dat koningin Victoria heeft getekend. Hier is een tras Bacoba. Hier wordt veel geplant van die Bacoba. De ijs op Noordpool en Zuidpool, de zee zal vol lopen. Het is al aan het gebeuren. En de zee zal hoger worden. En alle eilanden zullen zinken. Nederland ook. De dijken zullen breken en Nederland zal ook zinken. Ook alle eilanden. Uit zee zal Atlantisch boven komen. En als hij boven komt, zal wij moeten voor die dingen gebeuren naar Afrika gaan, naar een hoog land. Afrika zijn alle mensen zwart, blank, alle mensen moeten teruggaan. De Nederlanders vechten voor Curaçao. Maar we kunnen hier niet lang bij. Het is 10 jaar. Dat er is aardbevingen al begonnen. En dat is de Senaat. Dit jaar was er 3 keer aardbevingen. Iedereen heeft het en we moeten met die schepen, toeristenschepen die zal, dus de economie zal stilstaan en die schepen zal Engeland ons geven om terug te gaan naar Afrika. En ik heb die stichting van Universal Negro Improvement Association Afrika Comité Leader om alles bij elkaar te krijgen om naar Afrika terug te gaan. Ik ben hier een man heel belangrijk, man in deze tijd. Die de ark heeft, over de ark dat hij gebouwd heeft. En de mensen geloven niet, ze lachen te spotten. Wat daar was gerekend en de mensen die het geloven waren er een paar die de ark zijn binnengegaan. En het was gerekend en ze gingen allemaal door. En deze tijd, Revelation 21 zegt dat een ark zal komen. Revelation 21 in 2 zegt dat Nieuw Jeruzalem, Nibiru zal komen. Als wij naar Afrika zullen gaan, en Nibiru zal komen om die mensen die in geloven weggaan, en dan zal de wereld aardbevingen komen. De wereld zal niet vergaan, maar er zullen alles op de wereld zal schoongemaakt worden. En dat is de geschiedenis van de Anunnaki. De Anunnaki zijn al gekomen. Nibiru, de real Messias, etc. was al around you. Het is achter de zon. En NASA weet het, maar houdt het stil. En als Nibiru
niet willen zal, ze zeggen dat Christus kwam. Nee, Christus is al gekomen. Revelation, we zijn in de tijd van Revelation. Revelation is dat die zal komen. Om de mensen op te halen. Ze zullen eerst uit hier heel de wereld uit gaan. En Engeland moet heel veel schepen, 9000 of meer schepen, zijn voor alle mensen die ingelopen. Dus er zijn mensen die achterblijven lagen en ze zullen niet ingaan. Ze zullen niet allemaal. Hier is een zeer oude put. Van de slaventijd. Zeer oude put. Ja. Ook putten hier die braakwater hebben. Later. Vandaar die naam Brakkeput. Nee. Vandaar die naam Brakkeput. Nee. Je zei net wat over de Christus, hè? En u zei net wat over Christus. En u gaat ook altijd met uw fiets rond met Jesus is Black. Als je hier in Curaçao kijkt, dan zie je overal in de kerken standbeelden van witte Jezus, Jezus Christus. Maar als je kijkt in de geschiedenis, dan zie je dat de oudste afbeeldingen van Maria met haar kindje, dat een zwarte vrouw was met een zwart kindje. Overal in Europa zelfs kan je die beelden zien. Later zijn ze vervangen door witte vrouwen met een wit kindje. Dus als een zwarte vrouw een kind baart, en het is een zwart kindje, hoe is men op het verhaal gekomen dat Jezus op een gegeven moment niet meer zwart is, maar dat het een witte man was? Kunt u daar iets over vertellen? Want u rijdt altijd met Jesus is Black rond. Ja, voor de Romeinen, Jeruzalem hebben nu voorover, wonen er zwarte mensen daar. En in Judea wonen er zwarte mensen. En de Romeinen zijn gekomen en alles voorover en de zwarte mensen uitgehaald en scatter in de hele wereld, maar ze maken hun slaven. En ze hebben nieuwe rassen gezet en niet via Arabieren, niet alle rassen, maar Jeruzalem was een zwarte stad van de zwarte. Jeruzalem is niet van de Arabieren of van die zeggen dat zijn Joden. Wij zwarte mensen zijn Joden. Ze hebben ons titel genomen en zij noemen zichzelf Joden. Maar ze zijn geen Joden. Zwarte mensen zijn Joden. En ze zijn in slavernij gezet. En nu in die dagen in Jeruzalem dragen de mensen met bedekt gezicht. Daarom ben ik mijn gezicht ik zeg een beeld. Dit is een beeld dat wij Joden zijn die ons gezicht bedekken voor die Romeinen zijn gekomen. Waren ons gezicht bedekt, want daar is veel stof en de dingen, het klimaat. En als wij naar Afrika zullen gaan, moeten we ons bedekken weer. Onderweg zullen wij stof zijn en dingen en zullen het als u niet zal bedekken, kun die reis niet nemen. Want de Bijbel zegt dat de rivier Eufrates zal droog worden. En met voeten zullen wij lopen in Afrika.
Want Afrika, de Bijbel zegt dat Afrika begint van de rivier Eufrates en Tigris, Irak, al die landen zijn, Turkije, al die landen zijn Afrika. Maar de blanken hebben de kaart vervalst. Ze hebben grenzen gemaakt. Hier is Turkije, hier is Irak, is Iran. Maar nee, heel de landen daar zijn Arabische, allemaal zijn Afrika. Israël is hier. Afrika is heel dit. Jeruzalem, alle dingen hier zijn Afrika. Nu niet deze stuk alleen. Hier deze ook is Afrika. Dan in Azië, dat is Azië, de Eufrates is hier, Irak is hier, is Afrika. Maar de mensen hebben de kaart voor zichzelf. Hoe reageert men hier op u als u zegt dat Jezus zwart is? Hoe reageren daar de mensen op? Maar ik heb uw broeder gezegd dat zwarte mensen wonen voor die Romeinen Jeruzalem hebben veroverd, wonen er zwarte mensen. En ze hebben de zwarte mensen gevangen genomen en uit Judea slaven gemaakt in de hele wereld. En ze hebben het nieuw bevolkt met andere rassen. Wat heeft u? Maar als u dat vertelt aan de mensen hier in Curaçao, hoe reageert men erop? Geloven ze uw verhaal of willen ze naar u luisteren? Maar ik spreek met documenten. Je ziet hier. Ik spreek met wat ik spreek is geschreven. En veel wat ik spreek kan u zelf op het internet en zelf zien wat dat ik niet meer aan het spreken ben. Ik ben aan de geschiedenis aan het herhalen. Wat vroeger was gebeurd. Want de echte filosofie komt van de Sumeriërs. Wij zeggen van die Sumerische goden. De echte waarheid komt van de Sumerische goden. We zeggen Anu, Enki, Eli. U heeft van gehoord, toch? Nee, dat niet. Dit niet. No? Nee. Dat is de echte geschiedenis. Die geschiedenis vertelt over de vliegende schotels, over iets. En als u wilt begrijpen wat allemaal in de wereld gaat gebeuren, moet u naar die Sumerische goden gaat lezen. Ja. De Sumerische goden over de extraterrestres, over die dingen. Want het zegt zo, de real Messiah, extraterrestres, God, all around you. De extraterrestres leven on the grond. Miljoenen, ze zijn hier miljoenen jaren. Hier. En ze hebben de mensheid gemaakt. De Sumerische geschiedenis, historie vertelt u alles over. Wat ik aan het praten ben, kunnen u zelf gaan bestuderen. En u zal zelf begrijpen dat die man niet spreekt over de documentale. Ja.
Even een hele andere vraag, Rasmoses. U draagt ook altijd een Indiaanse tooi. Wat is de reden waarom u ook een Indiaanse tooi? Want nu hebben we het over de Afrikaanse kant gehad, we hebben het over Sumerië. Maar wat is de connectie met de Indianen? De echte Indianen waren zwart. En ze waren klein. De pygmy. Want je ziet hun met pijlenboog toch? Pygmy. En met kruishaar. Ik ben, mijn vader is zwart. Met kruishaar, klein haar. En mijn moeder is Indian. Uit Bonaire. Mijn moeder heeft lang haar. En mijn moeder is een beetje licht van kleur. Maar het is Indian. En de echte Indian is zwart. En de Indianen zijn ook zwart. En daarom draag ik veren. Want als ik in Afrika ga, zie je zwarte mensen met veren ook. Want de echte, wij worden Noors genoemd. We willen nu gaan organiseren over de legalisatie van marijuana, cannabis. En wij zullen handtekenen bij elkaar krijgen naar de minister van Volksgezondheid te gaan om te vragen voor de legalisatie van marijuana in tijd. Zullen ze in reunie de legalisatie van marijuana stemmen. En wij moeten nu nou samenkomen en elkaar helpen om die zaak te krijgen. Want nu is de tijd rijp. En hoe kunnen de mensen een handtekening zetten? Zijn er al lijsten voor of gaat dat op internet? Nee, wij moeten in plein of in Pietermaai of ik weet niet waar, met muziek organiseren iets. En de mensen zullen komen en hun handtekeningen zetten. Want wij moeten een handtekening krijgen die dag om dat alles te doen. En ook op internet ook. Zijn er veel mensen die marijuana gebruiken hier in Curaçao? Ja, maar zij gebruiken het schuis. Zij laten de mensen niet weten. Er zijn heel veel mensen dat u niet... je denkt dat ze niet roken, maar ze roken. Ja. Heel veel. Er wordt heel veel marijuana gebruikt. Niet de mensen weten. En medicinaal wordt er ook gebruikt? Mensen die het dus echt gebruiken om een ziekte te bestrijden, voor kanker bijvoorbeeld of pijn? Ja. Er zijn, niet zoveel, maar er zijn wel. Want de politie neemt alles bomen weg. Ze kunnen niet zomaar vrij werken. Maar er zijn wel.